Misschien een roofvogel. Shit. Wow, een roofvogel. De eerste van het jaar. Gaaf. Kijk dan, hier ligt gewoon echt overal nog sneeuw. 16/2/2016 en hier ligt nog sneeuw in Ede-Wageningen. Niet veel, maar het ligt er wel. Kijk, berg. Kijk dan duiven. Kijkt die voor de camera? Nee, die zie ik helemaal niet. Even kijken of er nog iets gaat gebeuren. Kijk, daarachter. Sneeuwresten. Oh, een exitje.